van die spullen. Wat ben je aan doen? Wij zijn kroontjes onthaken. Dat doen wij voor de stichting van Weekenzorgcentrum De Wieken. We komende zaterdag een rommelmerken van. En wij proberen natuurlijk van alles om u te om leuke dingen te maken. En omdat de Kroningsdag er dus nou aan zit te komen, binnen wij kroontjes onthaken gaan. Ik vond een leuk patroontje op internet en nou ben wij onthaken. En we zijn al over de 100 kroontjes hebben we nou klaar. Is het nou strak nog? Ja, nou, dat is mooi. Ben je hem nou al je lieke betoefd als Hilly? Nee. Maar echt weer even wennen om te haken. Je bent eigenlijk even de helpkes, zeg maar. Ja. Dus is mij de komt toch mijn klutsje. Oh, is die weer? Zag je het dus van daar? Ja. Gedraag die grutte. En ben je dit nou een kwaliteitsproduct naast? Het is handwerk, ik weet Het niet is wat het voor handwerk, kwaliteit ja. er nou aan. Het is wel... Het is al de bedoeling dat verkocht wordt vanzelfs. Ja. Maar zullen mensen maar net al te correct zijn, geef van goed doel, net? Ze maar net al te correct zijn. We doen al je voor onze oudjes en dan maar wat of onze bewenders mag zeggen. Dus maar ze net al te correct zijn. En als ze zeggen €1 is dus te min, dan mag ik wel 2 aan voor het stuk. Nou mooi om maar niet in één keer zien laten. Je bent al voor de koning van Frankrijk Ik ben gewoon. nog voor de koning van Frankrijk gaan. Hij is op een kop. Dus dan maar even de kroon aan de andere kant, meidje. Je denkt, we gaan voort maar internationaal? Ik ga nou internationaal, ja. Nou, wij wensen je al een heel soort succes. Nou, hartstikke fijn. En dat je hem alle kroontjes met kwijt zien Dat mogen. hoop je wel. Ja. Ja, dat hopen we. Nou, had je me gewoon 10 komen iets hebben willen, je weet uw Ja, adres. dit is het adres. Dus wij haken wel terug. Ja, goedemorgen. Wat is het ook? En de kruk net poetst? Oh. Oké. Ja. Mooi, Esther. Christian, hoeveel het opstrut? Ja, de 12, 8 potten erop. 8 potten binnen Ik erop. voel het niet nou. En dat is Alle jaar in het houtlut. Bijenwaaks. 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 Ja. Speciaal merk of maak het dat net vol? We mooien net reclame maken. Komt de kruid van. Kom we kruid. Die wordt er nou al leeggekocht. Ja. Er een beetje koffie? Is er niks zeggen, hè? Ik ben hier in voornaam gezelschap, of net? Ja, zeker. Ja. Oh ja. Dit is een opstap om een kennelijk de onderscheiding te krijgen. Want van de 4 mensen die hier zitten, heeft vrouwen een ridderorde. Dus heel bijzonder dat je sterke poetsen die je houdt in de was zetten, dan ben je haast best van een kennelijke onderscheiding. Nou schouwen jou schouwen nog een stukje voort. Ja, maar dat ken niks. Ik heb geen speeltje. Zijn nog maar in opleiding. Ja, Oh, dat is echt een mooi siebelt. ja. Er wordt wel eens om je roepen. Dag ridderke.
Nou, dan maak ik er wel een laatje. Ik ging gewoon mijn gang. Ik denk, ja, lid nou. Ja, je wordt er wel elke dag aan herinneren, want we hebben de oorkondes hebben inlisten litten en die hang je muziek in de haal. Dus dat, wat wij jongens erbij in de treppen op, dan zullen ze hingen. Ik krijg nog steeds wel mensen die zeggen, oh ja, daar is een lensje gekregen. En dat doet je toch wel goed. Dirk, die hier naast huis, die wint al. Ja, vertel het maar eens even. Je reed maar één in deze dorp die het vaakst in het kerken komt. Ja. En dat ben ik. Ik wien de klok op. Aha. En dat doen we dan maar gewoon. En dan maak ik hem over de dag maak erin. Wat voor gevoel jou het om dit kind te maken? Wat? Nou, dan ben ik weer grutsk op het kerken. Ja, dat ik gewoon zo. Dat veelt zo. Dus is een beetje in het kerken? Ja. Dat veelt het wel. Als je zo op die preekstoel dwaalde binnen, denk je dan ik zou ik wel eens een preek houden willen? Nou, ik denk dat je me dat gaat preken, dan zou ik dat best wel willen. Ik zou zeggen, nou, mensen, blij dat je me binnen. En vind je net dat uw kerken mooi worden is? Wij zijn er wel grutskop. Ik hoop dat jij me dat ik ben, mijn huis.